van Sofie... Sofie Hilbrand. Ja, ja, ja. Oh, af en toe maak ik een screenshot en die stuur ik dan naar mensen. Ik wil daar gewoon over praten. Ja, dat is wel echt... Nee. Oh, wij houden echt niemand meer over. Waarom zie je er zo uit? Het is niet nodig om er zo uit te zien, toch? Kijk, ik ben een beetje een karikatuur. Weet je, dat lees ik ook onder de reacties in onze snippets. Maar ik zie er wel gewoon uit... Representatief. En ik vind Sofie Hilbrand, die ziet eruit alsof ze al 20 jaar geleden is gestorven. En aan het ontminden is. Vind ik niet hoor, Sofie. Tamara en me. Ik moet nog echt zien. Nee, ik wil heel even zeggen, ik ben even uit de dood ontsnapt om hier te zitten. Ik vind het ontzettend leuk dat jullie hier zijn. Want jullie maken dus een podcast waarin dit voorbij kwam. Dat werd uiteraard mijn kant op gestuurd. En ik dacht eerst van, waar heb ik nu mee te maken? Maar ik vind het onderwerp om te praten over ouder worden en schoonheid... en op welke manier doe je dat eigenlijk, vind ik natuurlijk heel leuk om met jullie te doen. Omdat vooral wij, denk ik, op dat aspect zitten wij allebei helemaal aan de andere kant van het spectrum. Denk je niet? Ja, dat denk ik wel. Zo kunnen we elkaar wel dansen. Maar heel even over... En dat is ook prima. Dat is ook prima. Jij moet er zijn en ik ook. Ja. Toch? Ja. Dat zorgt eigenlijk voor hele leuke discussies. Wat ik meteen vraag, maar waarom, als het er mag zijn... Moet je het dan hardop zeggen? Het is een beetje gemeen. Ik vind het echt gemeen. Ik vind iemand echt om uiterlijk beoordelen... of weet je, het is zo smaakgevoelig... dat ik het echt heel gemeen vind om dat te zeggen. Ja, dat beide kanten op. Want ik kan me voorstellen dat ook mensen van alles vinden... hoe jullie eruit zien. Want dat is ook heel ver weg bij hoe ik mezelf zie. Maar het is zo gemeen. Ik vind het gemeen. Nou, en helemaal omdat vrouwen het doen naar vrouwen. Het is niet per se... Dit is de kritiek die jullie gekregen hebben... toen dat filmpje gepost werd. Ik wil even zeggen, kijk, wij hebben een podcast... en die heet Geen Filter. Dus wij praten met elkaar zonder filter. En wij zitten eigenlijk met z'n drietjes aan tafel. Wij zijn hele goede vrienden van elkaar. En onze humor is eigenlijk elkaar roosten... onszelf roosten, maar ook wel eens andere mensen roosten. Maar ik vind jullie dus heel grappig als je het over jezelf hebt. Ik denk alleen maar hierbij, waarom doe je dat? Hier hebben we gewoon eigenlijk een fout gemaakt. Want... Dank je. Dus eigenlijk is het tijd om sorry te zeggen dan, toch? Het hoeft meer. Nee, nou, ik denk, helemaal niet. Ik vind het raar, want jij zegt, ik zit hier nul mee. Nee. Sorry, maar ik zou hier echt van wakker liggen. Als jullie zo gemeen over mij zouden praten, zou ik... Maar ik zou alleen maar denken, waarom? Waarom moeten vrouwen elkaar aanvallen? We moeten heel even wel even laten zien. In het perspectief houden. Ja. Want je zegt de hele tijd jullie. Oh, ik heb hier ook over nagedacht. Ja. Want wij hebben hierna natuurlijk even over gesproken. Ik vind het altijd hilarisch wat Tamara zegt. Maar het is niet dat ik dezelfde mening heb. Dus wij hebben hier ook over gesproken. Ja. Ik zeg, ik vind je heel grappig. Je bent mijn vriendin. En de verschillen qua uiterlijk en mening mag er zijn. Maar ik weet niet of dit nou de bedoeling is... dat wij, zeg maar, een vrouw afvallen online. Mm-hmm. Ook al... bedoelen we het eigenlijk een soort van grappig en we moeten erom lachen. Het komt eigenlijk best wel. Maar laten we over. Heel even kijken over welke foto's het ging. Want jij zegt natuurlijk ook van soms maak ik screenshots... en die stuur ik dan door naar mensen. Dat is dan bijvoorbeeld dit. En jij zegt hier eigenlijk over... ik vind gewoon dat dit wat doe je zelf aan? Wat zie jij dan eigenlijk? Nou, ik vind sowieso, als ik dan spreek over mezelf... ik denk dat de hedendaagse vrouw momenteel heel erg stoer moet zijn. Mm-hmm. We moeten werken, carrière maken, onze eigen broek ophouden. Ik ben ook alleenstaande moeder, dus ik moet zelf de vuilnis naar beneden brengen. Dus ik ben eigenlijk een halve vent. Ja. En ik heb dan zoiets van... de enige manier om ons nog een beetje te onderscheiden van de man... is dat we onszelf verzorgen. Een beetje misschien onze vrouwelijke... vieren. En maar vrouwelijkheid kan toch heel veel. Sorry. Ik heb 3 hyena's uitgenodigd. Let's go. Maar aan tafel blijven. Wat ik me afvraag. Er is veel te zeggen over wat vrouwelijkheid is. Ik zit nu in een gilet als. In jouw woorden, een halve vent misschien. Maar dat kan toch ook mooi zijn? Ja. Ik vind jullie er prachtig uitzien. Jullie zien eruit om door een ringetje te halen. Ik vind Sofie een van de mooiste vrouwen van Nederland. Dat kan toch allemaal mooi en vrouwelijk zijn? Zeker. Het is toch een beetje archaïs. En want ik snap, Sofie, dat jij het misschien niet erg vindt. Want het boeit jou niet zoveel, volgens mij, wat mensen van je vinden. Wat supergoed is en heel erg een bepaalde zelfverzekerdheid toont... waar iemand aanval op uiterlijk, volgens mij... uit een bepaalde onzekerheid komt. Maar ik denk, er zijn ook kinderen... er volgen best wel veel kinderen jullie. Jullie plaatsen het wel op TikTok, op Instagram. Mm-hmm. Jullie reposten het, want het brengt jullie ook
hier, het brengt jullie ook vervolgens Sofie als gast in een podcast. Nou, ik vind pestgedrag als verdienmodel. Want jonge kinderen zien dit en die zijn misschien niet zo zelfverzekerd als Sofie of vrouwen. En die denken, oh, dus ik ben niet mooi. Oh, dus ik heb een rimpel of ik heb puistjes. Ja. Of ik zie er niet uit zoals jullie eruit zien. Dus ik mag er niet zijn. En dat vind ik wel heel kwalijk aan dit verhaal. Maar toch, laten we even open vragen maken. Waar hebben we even open vragen van? Want ik vind het namelijk echt heel erg leuk dat jullie er zijn. En dat we heel anders staan ten opzichte van uiterlijk. Dus hoe zien jullie dat bijvoorbeeld ten opzichte van kinderen die natuurlijk veel online zitten en veel voorbeelden krijgen en natuurlijk de hele tijd zichzelf al zien en daar iets van vinden? Hoe kijk jij daar tegenaan? Wat ik eigenlijk eventjes wilde toelichten. Wij zitten in de Real Housewives of Amsterdam. Dat is een format waarbij wij als vrouwen best wel wat zelfverzekerde vrouwen, dan heel veel over hetgeen wat bij de ander opvalt. Wij maken daar grapjes over. Wij roosten elkaar en wij zien dat in het programma en dat vinden wij ontzettend leuk. Dus dat is een beetje ons podcast is een beetje dat we in diezelfde rol blijven zitten. Dat we veel grapjes maken over elkaar en over andere vrouwen. Alleen, wat ik vind dat wij de fout in zijn gegaan, is dat we het over een vrouw hebben gehad die er niks mee te maken heeft. Maar dat ga je nu even onderbreken, want dat vind ik een goed punt. Dat doen wij in het programma heel vaak. Ik maak heel veel grapjes over haar en over dat ze van alles aan zichzelf laat doen. Dat ze, ik noem het bouwpakket fout uit elkaar. Maar dat doe je ook over jezelf. Zij doet dat ook over zichzelf. Dus wij zeggen niet, je moet er zo uitzien. Ja. Je moet van alles aan jezelf laten doen, want dan ben je pas mooi. Maar ben je niet bang dat jongeren dat wel denken? Maar denk je niet dat misschien met die snippet. Ja. Maar wij hebben zoiets van, dit hebben we naar buiten gebracht. Gaan we het ook niet schijnheilig eraf halen? Ik zeg ook wel eens van dingen. Snippet, dan denk ik, had ik dat wel moeten zeggen? Waarom heb je dan toch gepost? Je had ook nog een moment kunnen denken van, dat is daar hebben wij een soort van kleine discussie over gehad. Want ik gaf dat ook aan. Van, ik weet het niet helemaal. Ja, maar we hebben geen potverveeld. En op een gegeven moment kwam het toch uit van, gooi het gewoon online. Het is onze podcast. Wij zijn nou eenmaal zo dat we een beetje roosten. En uiteindelijk is dat wel iets geweest waar we nu op terugkomen. Want maar jij ook, Tamara? Want het was natuurlijk best wel geestig ook, zou je kunnen zeggen. Ik bedoel, ik snap ook dat er heel veel kritiek op is geweest, want het is gewoon heel onaardig. Ja. Maar denk jij ook achteraf, ik had het niet moeten doen? Nou, ik zag daarna de snippen terug. En ik ben natuurlijk mezelf heel erg gewend. Ja. Dus ik weet hoe ik communiceer. En voor mij komt het niet heel heftig over. Want ik ben al heel mijn leven heftig en ik ben eraan gewend. Ja. Maar ik snap nu, als ik die snippet nu terugkijk, dat het best wel onaardig is overgekomen. En dat was helemaal niet de bedoeling. Maar laten we even kijken, want dit was dan de kritiek op mijn uiterlijk. Maar jij krijgt dus ook best wel veel kritiek. Ja. Hoe ervaar jij dat? Dat is misschien ook wel een beetje mijn valkuil. Ik heb echt een olifantenhuid. Ik krijg echt 100.000 berichten per dag over die opgespoten en die botox en die fillers. En ik ben heel slank, daar krijg ik ook heel veel opmerkingen over. En het doet mij echt helemaal niks. Dus ik ga er gemakshalve van uit dat iemand anders er ook zo in staat. Heb je wel geluk nu? Het treft de juiste. Ik ging er ook wel een beetje van uit dat jij er zo in staat. Want je bent natuurlijk al 20 jaar op televisie. Je hebt een bepaalde richting ook uitgekozen, waarbij er ook af en toe kritiek op je uiterlijk wordt gegeven, ook door anderen, niet alleen door ons. Oh, waar dan? Die komen nu op de Zie je hier op de scherm? Nee, klopt. Nee, maar het is wel, het lijkt mij dat jij heel sterk in je schoenen staat en daar inderdaad ook niet van wakker ligt. Nee, maar het gaat er natuurlijk helemaal niet om of je het wel of niet aan kan. Het is toch gewoon een manier, een omgangsvorm waar we niet met z'n allen naartoe willen. Ik hoef toch niet per se iets. Als ik iets van jou vind, hoef ik het toch niet per se te zeggen of andersom. Dus het gaat niet dat je het aan kan, dat je het helemaal oké vindt dat het ook over je gezegd wordt, is alleen maar heel veel lof naar jou. Ja. Alleen, ik denk maar dat mag je toe moeten. Even los daarvan, mag je ouder worden op televisie, vraag ik me wel eens af. Mag dat is een beetje eigenlijk waar ik het veel liever over wilde hebben. Want jullie hebben natuurlijk een andere benadering van ouder worden. Ik zit er een beetje tussenin. Ik vind het wel leuk om heel even iets te laten zien. Ik heb ooit een serie gemaakt, Sofie de Kreukels heette. Dat was een jaar of 10 geleden. Van wat gaan we doen met botox en wat moet je eigenlijk doen als je ouder wordt op televisie? Nou, dan kan ik je vertellen dat op het moment dat je specialisten daarnaar gaat vragen, misschien hebben jullie dat ook wel eens over, dan krijg je zo'n soort antwoord. So, if I were a future patient, what would you recommend to me? You should do something. Yeah. Because what should I do? Because if you will come at your age 50, when also menopause will kick, you will be difficult patient. Now you are an easy patient. I'm an easy patient. You are an easy patient still. And first of all, I will immediately suggest you to do some botulinum toxin around upper face. And you will notice immediately the change. Yeah, I think you will need some peeling,
just to peel skin, just to refresh, just to have more brighter skin, just to remove some pigmentation, some damages. This will be my first attempt. Nou, die trein die heb ik dus laten passeren. Maar dat was dus een hele beurs. Bij, ja. Beurs waarvan alles was. Maar de vraag van Oltje is eigenlijk een goede van... hoe moet je eigenlijk ouder worden? En welk voorbeeld geef je dus zeg maar aan de meisjes die nu opgroeien? Wat is jouw idee daarbij? Nou ja, als ik bijvoorbeeld kijk naar mijn familie... bijvoorbeeld naar mijn moeder, naar mijn zus... die vindt belachelijk wat ik allemaal aan de hand haal. En die doen niks aan zichzelf. Alleen die zijn wel heel verzorgd. Dus die dragen make-upje, zijn altijd leuk gekleed... maar staan niet achter botox en fillers. Mm-hmm. Ik sta dat wel. Ja. Ik vind het niet mooi om... ik vind heel veel rimpels niet specifiek heel mooi. Nee. Maar dat mag voor allebei. Dus klopt. Ja, dus als ik dat allebei kan doen, dan is het Ik zit er een beetje tussenin. Ik vind dat juist wel mooi als een vrouw wat ouder wordt. Alleen ik vind wel dat het verzorgd mag blijven. Mm-hmm. En als je er prettig bij voelt, kun je daar wat mee doen. En als je dat niet wil, dan niet. Ik volg ook heel veel vrouwen die niks aan zichzelf laten doen. Kreeg jij het mee ook van huis uit? Eigenlijk is het een beetje met de paplepel ingegoten dat het belangrijk is dat je er verzorgd uitziet? Of... Ja, een beetje. Niet wat betreft fillers of botox, absoluut niet. Maar ik denk dat... ik ben ook van Surinaamse afkomst. Mm-hmm. En het is eigenlijk heel erg normaal dat je je goed verzorgt voordat je naar buiten gaat. Je moet altijd wel... je bent wel een soort van je eigen visitekaartje. Wat goed verzorgd? Want ik hoor dit vaak, staat ook op elk datingprofiel ooit. En dan denk ik... Ben ik goed verzorgd? Nee, sorry. Ik vind jou wel. Maar wat betekent dat voor jou? Is ouder worden onverzorgd? Dat vraag ik me dus af. Nee, ik heb het daar dus punt. Niet per se over. Ja. Ik heb maar, niet per se over nee, ouder worden. Nee, maar als ik nakijk, bedoel, ze kleedt zich aan. Ze wordt altijd een perfect mooi in de make-up gezet. Wat is dan wat haar onverzorgd maakt? Nou, als ik even mag inbreken. Nee, sorry. Ik kijk eens naar jou, Maria. Maar dat ken jou, maar ik ken Tamara niet zo goed. Nou, waar ik voornamelijk kritiek op had, was dat er af en toe foto's van jou worden gepost waarin je helemaal geen make-up op hebt. En ja, hoe je er nu uitziet is, ik vind je een prachtige vrouw. Maar de foto's die ik af en toe online voorbij zien komen... Mm-hmm. Dat is gewoon op een slecht moment genomen, denk ik dan. Ja, ik vind het hele andere dingen aan mijn hoofd. Nou, weet je wat moet ik zeggen? Ik ga nog even één ding zeggen. Weet je wat ik vind? Ik vind en die foto die viel mij op. Ja, snap ik ook. Dus wij vrouwen worden altijd op ons uiterlijk afgerekend door iedereen. En ik laten wij vrouwen dat nou niet bij elkaar doen. Want ik heb zo vaak dat een man tegen me zei... Oh, jij ziet er echt heel anders uit in het echt. Of je bent dit, of ben je moe. En of als ik ben aangekomen, ben ik te dik of te dun. Maar ik vind dat komt vaak uit een mannelijke hoek. Als wij dat als vrouwen nou niet bij elkaar gaan doen... Maar goed, ik moet je wel zeggen... Dat ik, daar had ik het ook met een vriendinnetje over. Ik dacht, als wij in een restaurant hadden gezeten... en jullie waren met die Housewives binnengekomen... dan hadden wij waarschijnlijk gedacht... holy crap, heb je gezien wat er binnenkomt? Ja. Zo eerlijk ben ik ook wel. Dus dit is een goed punt, laten we dat doen. Ik wil heel even afsluiten met jullie. Want jullie hebben dus inderdaad een podcast. Jullie hebben het over allerlei soorten dingen. En ik heb hier ook wel echt hardop om gelachen... waar jullie het allemaal over kunnen hebben. Want het gaat een beetje over van... Hoe durf je te zijn bij je man of hoe wil je zijn? Hoe vrouwelijk? Je hebt 11 jaar een relatie. En dit is wat jij vertelt. Ik wilde hem niet confronteren met scheten en poepen. Dus wij hadden ook zo'n wc-pot. Weet je, met zo'n, niet met zo'n plat ding, maar gewoon echt dat het zo in één keer plonst. En ik poepte dan altijd op mijn hand. Want ik wilde niet dat hij die plons zou horen. Op je hand? Je poepte op je hand. En dan legde ik het daarna netjes neer. Maar dan had je... Er zat toch wc-papier omheen? Ik heb gewoon poep aangeraakt. Oh, ja, dat is... Ja, tuurlijk! Toch, je dacht dat ik echt niet mijn blote hand zou poepen? Nee, dus waarom kan je dat dan niet gewoon neerleggen in het water? Want dat doe ik. Ik maak een vlotje. Hallo. Ik had toch anders graag de geschiedenis. Ja. Ik vind het heel leuk dat jullie hier waren. Dank je wel. Echt leuk.